Ik ben onderweg naar Jacob-parochie. Want daar begint eigenlijk de tocht van Santiago de Compostela bij de Grote Kerk. Dus daar de reden dat ik die kant op ga. En ook tegelijk een mooi stukje Friesland in feite ook wil zien. Waarom doet u deze? Enerzijds gewoon een sportief doel. En anderzijds zeggen we ook, ik heb een sabbatical voor een half jaar. En om echt een doel te hebben om ergens heen te gaan. Vandaar de reis naar Santiago. En waarom een sabbatical? Ik heb het bedrijf in feite ook een aantal jaren geleid. En ik heb een opvolger gevonden. En de reden zeg maar ook dat ik sabbatical neem is om hen niet voor de voeten te lopen. Een beetje loslaten dus? Dus loslaten. En daar heb ik gedurende de tocht volop tijd voor. Om rustig eens na te denken wat ik ga doen. Want wat voor bedrijf heeft u of had u? Het is van oorsprong een Fries bedrijf. Het bedrijf heet Tolsma en komt uit Sint-Anna-parochie. En is in 1966 naar Emmeloord getogen en doet in ventilatietechniek voor het bewaren van aardappels en uien. Vindt u het moeilijk, loslaten? Ja, het is best lastig om het los te laten. Van de andere kant denk ik dat het belangrijk is om een stukje evenwicht te vinden in je leven. Dus vandaar deze periode. Waar gaat u dan over nadenken als u fietst? Wat ik hierna ga doen. Het kan zijn dat ik een functie binnen het bedrijf nog iets ga doen op projectbasis of heel iets anders. Dat is de reden dat ik daarover na kan denken. Is het eng dat alles nu open ligt? Ja, vind ik dat wel. Je hebt een stuk onbekendheid wat eigenlijk voor je ligt. Maar van de andere kant is het ook weer de uitdaging om te kijken wat ik leuk vind en wat ik voor andere mensen kan betekenen. Kan het ook zijn dat u totaal iets anders gaat doen? Dat sluit ik niet uit. Dus, ik ben een mensenmens en ik heb jaren bedrijf gemanaged, mensen gewerkt. In feite een team gemaakt en het kan natuurlijk op andere vlakken ook. Kan ik mijn kennis en mijn kunde en mijn talenten gebruiken, denk ik. Is het de eerste keer dat u zo lang niet werkt? Ja, dit is voor mij de eerste keer dat ik echt zo lang niet werkte. Want ik ben 20 jaar bij het bedrijf werkzaam. Ik begon als bedrijfsleider en later doorgegroeid als directeur groot aandeelhouder. En het is voor het eerst dat ik zo lang er tussenuit ga. En hoe voelt dat nu? Wat een beetje onheimisch, wat loslaten. Van de kant ook wel fijn om gewoon eens dingen te doen wat je leuk vindt. Althans, daar ga ik vanuit. Maar ik zal mezelf nog best tegenkomen onderweg.